Hallo. Ons gaan vir ons laptoppies maak. Maar ons gaan het spicy maken. Ja? We gaan het spicy maken. Kun je nou komen zo gewoon eens die appeltjes kan daar komt nog weer. Dus ik ga en nou gaan we klaar die olie kan nog. En dan gaan we gewoon goed scoren en dan gaan we doen. Waar fucken is? Ja, allemaal moet zo vloekje. Daar heb je een pot gooien, daar staat een pot gooien. Dan gaan we snijden, alles klaar. Dan gaan we weer mooi. Dan gaan we gaan klompen van die spicy gooien. Zo voor we gaan die naar vast. Die gaat die als spicy gaan klompen van die gooien. En dan is die black pepper in hem gooien. En zwarte peper. Als black pepper zijn. En de zwarte peper. Ja, in niks aan hier, niks aan hij goed in. En dan is het bijzonder. Naast de maaksaus. You got me No, You got me boka. Nee. Zat er niet in Ja, jongen. Ons op jou voor zijn land. Van hij anders van het voor sokken. Jee, die boka gaan van iets wijs. Mami. You got me boka. Dus klaar met die sapper. Ja, met sapper. En dan gaan we schoon zoals aangekomen. Ga zo kruid. Sterk ophouden. En dan maar voor de olie en warm te boven. Wie jij lijkt die beste boom tussen ons erin. Dan komen daar zo verren en pakken wijn. Of ik in pakken wijn. Of zo zijn pakken wijn. Mensen. Oké, dan. Ons gaan nou niet ik ga eerst naar mijn pakken van. En ik op mijn gaat ik mijn. Oké. Ja! 1, 2, 3, Als zo erg van mij niet? Als hij al zo erg van mij niet? Ja. Kan niet zo erg. Blijf niet alleen. Je hebt het zo gezegd. Blijf niet alleen. Blijf niet alleen. Alleen maar kunnen look down. Alles heb je zo. Als zo erg. Dat is klaar. Als die zijn spice. Ja, ook als ik zo. Is het zo wanneer ik het water moet je gooien? Wat was